Vond je het een leuke baan? Dat kan. Maar misschien zoek je iets heel anders, zogenaamd zinvol werk. Dan is de gezondheidszorg misschien iets voor je. Misschien wel hier, in het Vicurie ziekenhuis. En misschien krijg je dan wel een heel leuke collega. Dat kan ook. 100.000 keer heb ik gedruimd alleen van die. 100.000 keer besteeg het beste deel van mij. Zingen geeft zo ontzettend veel voldoening. Voldoening omdat je liedjes probeert over te brengen met teksten vanuit jouw hart. En als dat aanslaat, dan krijg je er zoveel voor terug. In mijn normale leven ben ik werkzaam binnen de medische microbiologie in de Vicurie ziekenhuizen Venlo-Venray, locatie Venlo. En hou me daar bezig met alles wat te maken heeft op het gebied van infectieziekten. Het leuke aan het werk is dat je elke dag bezig bent met nieuwe patiënten. Elke patiënt is anders. En het is een beetje moeilijk om die patiënt niet uit je vizier te verliezen, omdat hij eigenlijk op afstand is. Maar als je je verplaatst in die patiënt of in dat zoontje, dat het je eigen zoontje zou kunnen zijn of je eigen dochtertje, dan wil je zo snel mogelijk een uitslag bij de specialist op de tafel hebben liggen, zodat hij verder zijn behandeling kan starten. De beste promotie vind ik voor mijn vak is het feit dat ik op een medische microbiologie met al die facetten van virologie, serologie, schimmels, parasitologie, dat bijna alle mensen hier al 25 jaar werken. Dat geeft aan dat men verknocht is aan dit werk. Het is verdomd interessant en als ik nu, ik werk hier al 30 jaar, weer de kans kreeg, zou ik het weer doen. 100.000 keer heb ik gedruimd alleen van dich. 100.000 keer besteeg het beste deel van mij. Zonder tweede stem van Marij. Dan klinkt het veel beter.